Yes, I. Aprovechando para met de suspensions, ja. Ja, nee, maar die moeilijkheid. Maar ja, daar is het nou goed gekregen. Heb je gelezen? Heb je toch op het woord wat zo fijn is dan? Dat is eigenlijk niet wat het is. Lijkt ook wel zo. Lijkt ook wel zo. Você foi antes disso, mas você Mas kasi nga Raptors suspension dun sa job.